Uw volkswaarkunde site zeevogels op het green, het waar gemeen. Hier achter mij van de midden, de zeevogels op het green. En dus min waaropkomst. Nou, steeds maar roegwaar. En het minder waar, ik vaar een pad moon. Laat ik het op mijn richtje zetten. Joen en vannacht. Ja, dan hebben we het op bewolking en een hege temperatuur. Het wordt vannacht zo'n 911 graden. Neem het maar een warme novembernacht. En joen eerst even kans op wat rein, daarna het droege waar. Maar ik roeg waar, want de wind die houdt het aan. Hut onstwarmig. Nou, die is al hut onstwarmig. En die zal letterlijk in de nacht in het kustenwaardgebied wel eens storm krijgt. Nog weer kennen uit het zuidwesten. Mensen houden rekening in het verkeer met die windsteden, misschien wel zware windsteden. Dan manier, nog altijd een roeg. Bewolking, rein, lichte rein, dat wordt het net al te lang. Aan het begin van de middag, al bij jou bij de middag, is het al wat droeg. En brengt de zinnen nog even terug. En de temperatuur moet heeg zo'n over 12 graden. Dan hebben we het op een nijuur een warme dag. Dan is het zo'n 4 graden te warm voor de tijd van het hier. En de wind, stormig ontstorm in het kustgebied, uit westelijke richtingen, in de maandtijd, in de middag, jouw te winnen, staren gewoon meer en meer del. En natuurlijk nog altijd die waarschuwing van windsteden. Dan op de manjentiese, 2 droege dagen, temperaturen. Nou, ik denk manjongen bij de 9 of de 10 graden heen. Tiese zijn 8 graden, maar dat zijn nog altijd een te hege temperaturen voor de tijd van het hier. En de zinnen is er regelmatig bij. Op wij is een bui of een buikenszinnen en zijn 9 graden. Ja, op tiese nog een hudde wien. En ik denk dat we er nou ik zo volle waar houden. We moeten manje maar weer even in het waarsjen.